Zandvoort. Maar Erik. Ja, u bent hier op vakantie. Ja, ik ben op vakantie, maar het is ook een beetje thuis. Want van mijn vaders kant is een eilandenfamilie. En ik heb hier in mijn jeugd ook nog gewoond. Dus een beetje van beide is het. En dan nu een beetje tennis hier op een vrije dag. Een beetje tennissen met mijn dochter. Die is net met tennis begonnen. Dus, ze hebben hier toch 3 banen. En, dus dat is wel lekker als het weer het toelaat. Ja, en hoe vaak komt u hier? Toch gemiddeld wel een keer of tussen de 5 en 10 per jaar. Ja, dat is heel wat. Ja. We hebben hier nog een vakantiewoning waar ik met mijn broer om zijn beurt in kan. Dus dat is wel fijn. En dan nu genieten met de dochter, even tennissen. Even tennissen en af en toe eens lekker naar een restaurantje of gisteravond naar de open markt. Dus en lekker van het strand genieten, hè? Nou, veel plezier nog. Ja, bedankt hoor.